is een bizar verhaal. Jeren kreeg al eventjes in het nieuws bij Afke. De familie Ploegstra die beweert dat ze, zonder dat ze het wisten, 24 uur lang de energierekening betalen voor de Volslijnenbuurt. Straatverlichting, rioolpompen en onderhoud. Alle facturen gingen van de rekening van de Ploegstra's aan. De skever-familie rent nevens haar zelfs op daar meer dan 2 ton. En die willen ze nou verhellen op de gemeente de Frieske Marden. Nou, aan tafel zitten we hier bij Elise Ploegstra. Welkom. Het is een ingewikkeld verhaal en laten we het zo simpel mogelijk houden. Maar wat wij even uitrekenen hebben, als je hem 2 ton te volle betalen hebt, in 24 uur tijd, dan komt dat deel op een 600 tot zo'n €100 per maand te volle on je energierekening betalen. Dan vraag ik mij dus al, hoe kan dat? Hoe kun je dat net vernamen? Dat hebben we vernomen. We zijn er al jaren mee bezig. Eerst begint tussenziekje en dan begint de Berlin en je begint te verhoren van energieleverancier. Maar dan wordt de sign door de meter, dat is verbruikt. Dat het MKB dus bellen, maar die zijn we hem 3 aansluitingen. Dus is de reactie weer van die hebben net, maar dat bleek dus 3 te wezen. Ja, want je hebt hier een boerpleets, hè? Ja. Je hebt hier een vee. Ja. En toen dacht je, nou, dat is dan wel redelijk logisch, want hoeveel betaalde je hem in die? Nee, wij komen eens in wie bij het mechanisatiebedrijf geweest en die verbruikte 18.000. Dus dat is heel wat 18.000 kilowatt. En je? Hier. 24.000 in het lees. 24.000. Dat rond elke keer wat op. Dus, en de belt MKB dus. En dan kregen we de 3 EIN-codes. En toen stond ik in het EIN-codeboek, dat iedereen niet zien kan, dat het rioolpomp een openbare verlichting weer. Ja, want dat zijn ingewikkelde termen, Ja. maar het blijkt er dus dat je hem, zoals je hem zelf zei, is betalen voor de rioolpomp, voor de transformatorhuisje wat bij hem op het hiem zit, en voor je eigen verbruik. Ja. Oké, dat is een heel apart verhaal. Maar Ja. dan zoen je toch zeggen, hoe moeilijk is dat nou om dat te bewijzen dat dat net klopt? Dat kan toch net zo moeilijk wezen? Ja, dat vinden wij Dat weet ik wel. Wij hebben de bagregistratie, denk je het in wezen om ik weer een moeilijk Wat woord. is dat? Dat houdt in dat met de gemeente aangaan wat een wenning is en een netwenning is in de gemeente. En dat travenstation heeft ze net aangaan als een niet-woning. En hetzelfde huisnummer hien ze als huis. Dus dan wordt het als iets van u jongen. Dus al het energie dat door het Travo-station Dat komt, kan je dus. zegt jou dat kan bij hem optrekken. En dat is april 2015 verhoren. Het een eigen huisnummer kregen. En de registratie is worden. En toen ben wij zakt. Ja, want in 2015 is er wat verhoren. Ja. Je hebben toen is dat huisje het een eigen adres kregen, zeg maar, Ja. 40A. Ja. Klopt. En je hebben zelf een eigen energiekoortspand of onder de groenline naar de listbokstal, hè, zou je ook? Nou ja, kregen die weer de kabel die rond is terug naar het travohakje naar de Libbo's. En Ja. toen hebben wij uit de huis bij rechtstreeks buitenom naar de Libbostal een nijkabellijn. En toen, dat was precies dezelfde periode. Dus toen komen we in mei toen, bron van 24 kilowatt naar 100 kilowatt. Zo'n toezen. Kan wel Dus in het storingen hakje, het natuurlijk, is en. Het is Leander en. Ja. Dus je gongen dan niet van gigantische broek naar een Ja. normaal gemiddeld. Want wat betaal je hem nou per maand? Nou, ja, 286 om die rooi zitten. En het Nou, 685 of zoiets. Oké, dus zit €400 verschil. Maar dat ben je wel kwijt aan advocaatkosten. Nou, dat we blijven heel zitten. Ja, want dan kom je eventjes ook bij de bewijslast. Hè. Je hebben, begreep ik, een rugzak Fiat in Liander, hierroer. En die heeft net woon. Nee, en toen zit me dus nou met die EAN-codes. Toen gingen wij dus al nooit van Bagger. Dat kwam in de inbouw van het verhaal. Dus toen ben we daarin dukt. En daar stond het dus gewoon in. Van 40. Maar dat kun je toch haast net vaststellen. Als je dit verhaal, ja, dat is toch zo'n groot verschil. Dat is toch logisch dat de ruchter zat. Ja, Dat klopt het net. Kunnen wij ons ook niet voorstellen, maar zelfs die ruchter die hebben de eerste keer bij de rechtszaak dus zei van de wie advocaat van hun van Leander erbij. En toen had het zo van ben je met mijn dossier in is. Nou die advocaat zei ja we zijn met het dossier in is. Nou zei dan klap ik door de hamer erop en zei dan dit waarheid. En 4 jaar later kreeg ik bericht dat wij hier net goed onderbouwd. En Leander hoefde geen uitleg te hebben van de werkzaamheden. Die Nee, zit dat hier en hoeft hebben niet, foto's van hem. Maar uiteindelijk bloot het dus een verhaal hoe waarbij hem nou zei dan Liander net. Maar nou Nee, door nee. de Nou, gemeente. wij zien het is een verhaal. Maar de gemeente ben wel 4 jaar mee bezig. De eerste ambtenaren die hebben het opzocht en die jouw is ik liet. En daar heb je al hier een bewijs Ja, van? dit zit het al erin. Ja, wij kregen even terug de papier Ja. in de West, maar de kind net in één keer. Ik kon dat net zo makkelijk lezen. Jo zei Nou ja, het zit er, maar Agnes Daan, of heet het, er staan de brieven dus bij werd het aanjongs dat het net bij hun is. En dat het van 40 naar 40A gaan moet. Ja. En dat lukt eerst net, dus dat is letterlijk wel lukt. Maar we hebben ook de burgemeester die in het Nijssel Ja. zei van ja, we hebben alles uitzocht en dat klopt net. We hebben dat altijd netjes vertellen. Ja. Waarom soms zijn nou niet betalen maar? Bij worden hè? Ja, ze ben alleen nog 4 jaar verder. Wij hebben net een bewijs, we hebben één bewijs van de gemeente Sjoen. De meesten zijn nam dat aan het bewijs weer. Dat we een energienota voor 2013 van een energiebedrijf werd en die is bijwinnen.
Dat zou toen een veertje per Nee, dag. die papieren zijn bij bedruk. Ja. Ja. Maar wij hebben hiermee gevraagd van nou, kun je met de noodhuis meenemen van vadertijd en nadertijd. Maar die kon je hem net hoe lezen. Ja, die kan wel alleen, maar die ben al bij de advocaat. Die ben bij de advocaat. Ja, alles zit er, van alle jaren. Maar dan heb je toch een hele sterke zaak. Ja, maar ja. We hebben vaker volgens in de gemeente. Oké, want dit is bizar. Dus daar maakt misschien de rug er wel wat toe zeggen. Maar we hebben ook eventjes voor de helderheid vragen onder de burgemeester. We zeggen de al eventjes, maar nou nog een keer van hoe kan dit nou dat je hem hier net uitkomt? Wij gaan een hele grote archiefonderzoek doen. Er is inmiddels per 1000 pagina's aan rekeningen vanuit het verliezen. Er zijn allerlei mails en correspondentie boven water halen. Wij gaan praten met ambtenaren die hier rond dienst met werken. Ambtenaren die inmiddels oorwerk door binnen de gemeente. We gaan echt ons best doen om deze hele zaak voor het voetlicht te krijgen. En wat kom je dan zien in dat dossier? Ja, nogmaals, dat de gemeente de rekeningen betalen had. Ja, oorspronkelijk niks van mij. Dit is een burgemeester. Dit is een man die... Dit is net Samarin. Die zit je toch net te liegen? Of wel? Nou ja, ik denk van wel, maar ja. Lid er nog Maar ergens maar wat voelt komen. dat wijzen dat hij hier zou zit te leren? Ja, maar lid er nog ergens maar of komen. hij weet het net, maar ik moet zeggen, hij slit er niks in. Nee. Toen met die EN-codes heb ik zo'n van zien ze phone bij ons erop. Nou, ze willen we graag een kopietje hebben. Nou, dat kon niet gekopieerd worden. Nee. Nou, ik zei, dan komen we nog naar het gemeentehuis om een foto te maken. Nou, dat mocht ik net. Maar ja, wat er net is, kan ik niet kopiëren, no? Maar het feit is dat je hem behoorlijk frustreerd bent. Hè? Ja. 4 lang ben je al ontknokken. Wat doet dat met je? Nou, Sloop je. begin wel terug. Links of rechts hoor. Maar gaat al terug. Ja, je hebt steeds sloopt dus. Maar kun je dan nergens in de minne skikken? Of kun je dan, als het zo pittig is dat je denkt, nou... Nou, maar Nou, dat was dit had ik niks met verjaring gestaan. Dit is gewoon een fout terug. Liander en gemeente. Daar hebben het hetzelfde getuigen dat het Ja, het zit hem niet daar bij hun ergens, beiden ja. is. Maar wij moeten net de dupe worden voor dat geld, omdat de P2 overheid het net meer weet hoe het zit. Of bewust ontkennen. Nee. Die die hebben nog wel eens gewoon. En in die tussentijd heb je nou van die grote baan daar bij dat transformatiehokje deadline als protest. Is dat nou de manier? Ja, dat is het begin. Oké, is er net meer in. Had er wat kon, de storing is jammer dan. Maar dan kan de burgemeester het zijn, die kan dat zo voortellen litten. Nou, Dat met heet de de Bjerri. voer van. Nou, je moet het zelf Ja, tellen ja. dat redden we nou. Maar is dat een manier om dit op te lossen? Is Ja, dit hoe een word je- manier om burgers... De gemeente heeft heel het verhaal, we zijn heel in met transparant. Lid hem dan ergens maar komen, lid het zien dat je dat binnen. Ik heb 4 jaar werk gehad om een gesprek met een burgemeester te krijgen. En dat heeft Arroende Toons die hongen en dat is net... Toch dat er net zo'n leuk gesprek wie je hebt, want ik heb me echt in de gallen er even spuit. Toen kon er een gesprek komen. Nou, met het eerst af, wie komen dan? Maar we hinten het hoofd er niks uit kwam. Nee. Oké. Maar je bent dus maar advocaten aan, de provincie is erbij. Ja. Wij houden dit in de gaten, hoe dat gaat. En nou, een soort sterkte en een soort rust ook daar wensen, want je moet nog wel een beetje leven hè, met dit soort dingen. Ja, ja. Bedankt in ieder geval voor je verhaal.